laat ik maar gebeuren. Vlieg ze lekker door de buurt. Ik heb ze een boom tegen. Bam! Ah, leuke laarsjes. Hier heeft immers echt werk van gemaakt. En we zien hier toch niet op de Heksenberg. Maar hadden we... Ah, ja. Is dit van nog? Drie van ons voor Jalle. Ah, kijk. Ik ga je nog een dag. Hallo. Het is van haar en de buurvrouw samen, die doet dat die. Hoi. Hallo. Bas. John. Hallo. Ja, nou, en we zogen op de garagedeur en bij die mensen op de vensterbank allemaal heksenfiguurtjes en zo. Normaal ook. Ja, dat is die. Ja, dat is van haar. Ja, wij zijn de oprichter. Nou, vertel. Nou, mijn buurvrouw is dus eerst begonnen met Halloween. Halloween. Had ze iets opstaan en ze zei, boah, dat krijg ik niet meer geregeld. Dus ja, we kunnen het ook samen doen. En dan hebben we op een gegeven moment iets opgezet, dat we zeiden van, maken dat op Facebook, een beetje bekend, een beetje folderen. En dan loopt dat. Heel veel huisjes hier in de omgeving doen mee met de Halloween. Die versieren de huisjes. Want en dit is niet de Heksenberg. Ja, zussen. Ja. En op een gegeven moment had zij het idee een heks op te hangen op de boom. En door toestemming van de gemeente. Ja. Echt hoor. En die mag blijven hangen. Te gek. Maar het is dus nog niet zo lang geleden dat je door mij begonnen ziet. 3 jaar nu. En komt er ieder jaar weer iets bij? Ja, elk jaar met Halloween, dan is hier alles vol. Het hele pad wordt helemaal versierd met We griezeltjes. begonnen met 10 man geloof ik, en zitten nu op 52 Ja. gezinnen wat we doen in de ganse wijk. En dan kent ze de week niet meer terug? Nee, Dat wordt echt... Ja. Dan zit hier in doodskisten en weet ik wat, en vuur en hierneven is dan de heksenketel bij de buurvrouw. De heksenketel? Ja, dat is... Oké, dus die maakt dan geheime recepten en... Ook dat. Ja. Maar dat is echt voor de kinderen, vond ze dat, en dat is gewoon geweldig hier. Ja, ook ouders met een kleine beurs. De kinderen krijgen soms geen snoep en zo. Ja, en dan dat hebben ze je ook. dan de kans voor aan de deuren te gaan voor snoep te krijgen. Wat ze in Amerika de trick-or-treat Ja. noemen, Ja, hè? precies. Dat doen we ook. Daar doen we het eigenlijk voor. En dan moeten de kindjes zich verkleien. Ja. Anders kregen ze niks. Nou, zo streng zijn we hier Zo toch niet. streng zijn we niet. Nou weet ik, van vroeger, bij ons hebben ze nog altijd de Sintermerten. Ja. En dan geeft ze ook langs de deur. Ja. En waar wij altijd een enorme hekel aan hadden als kinder, dat was als mensen duk worden, dat ook de oude omaatjes, die menden dan, die kinderen moesten gaat gezond geven, dan kregen we mandarijntjes. Nee, dat doen we niet. Muffe mandarijntjes kregen we dan. Hier kregen ze echt snoep. Ja. Kijk, het is ooit eens begonnen geloof ik met 10 zakjes en zitten nu over de 200 zakken snoep. Dus, Ja, maar daar hebben we ook de grens getrokken. Want er zijn mensen die kunnen niet zoveel trakteren, zeg maar, die kindjes. Maar dat is heel leuk wat ze zegt, dat ook mensen die een smallere beurs hebben, Ja, iedereen kan meedoen. Jong, iedereen oud. kan meedoen. Oudjes kunnen zeg maar, de huizen versieren en die zien die blije gezichtjes bij wijze van jeugd. Die kan zich verkleden, die kan overal rondlopen en een beetje bang maken, zou ik maar zeggen. vorig jaar even wordt het goed het regenen, maar het wordt toch hartstikke druk. Ja. Dan moet ik zeggen dat. Wat moet ik me toch bij voorstellen? Hoeveel lu zien er dan op de Nou, been? ik denk toch dat ze toch alles bij jou pakken 400, 600. Echt hoor? Ja, die lopen wel rond. Ja. Sommigen gaan in groepjes, die verspreken af, de ouders komen gewoon langs. En dan heb je een schooltje liggen, die kinderen, daar wordt ook folder uitgedeeld. Dus die hele school weet dat. Die een route uitzet, dan kunnen ze gaan volgen. Ja. Dus dat staat op het Dus internet. Oh, oké. Ja, dus dat is gewoon geweldig. Is dat een Facebookpagina? Ja, Wordt ze dan op de Heksenberg. route kent ze Ja. Halloween op de Heksenberg. Halloween op de Heksenberg. Nou, dan weet je het. En dat is, Koos, dat het is koos wel eens zelfs druk weer. meestal valt dan hier ook nog Formule 1, maar dan mag ik niet kijken.
Nee? Nee, ik ben Verstappen-fan, maar dan moet ik me kunnen helpen boeten. Ja, hè. best zo streng. Ja, dat moet ik we moeten gewoon. allemaal meedoen. Dat moet ik. De ene keer slaan ik wel over. Wat leuk. En dat is echt een dingetje geworden wat de Hoe buurt niks. ook dichter bij jij heeft gebracht. Ja. Ja. Nu komen meer met elkaar in contact Toch, ja, en ja, zo. ja. En, Dus die Slu, die was het ganse jaar eigenlijk niet precies, die had zich teruggetrokken. Dan weet je niet wat achter de voordeur is. En die dan toch naar boete komen. en de ouderen vinden dat denk ik leuk. Super, om, weer super. iets te doen. Allemaal. Is het dan is het maar één dag? Of In zien- een halve. In in en een af. halve. avond. Ja. Ja. En dan hebben we, ja, Boris zit dan ook in een kennis van mij, dat is nu 76. En dat deed ook met, is verkleed, die zit dan als monster of zo gaat. Ja, dus je hebt ook figuranten en zo. Ja. Ja. Ja, dat is gewoon Wat geweldig. gaaf. Die vrouwen die zijn dan meestal verkleed als heks. Dus dat is gewoon geweldig. Dit ook. Ja, ik Het ben is een ook- hobby. Ja, dit jaar ga ik ook eens Eindelijk eens een keer dat ik zelf zie. Hè. Ja, maar sinds we hier wonen zit ik met de heks op te shape. Ja? Ja, vroeger wel leven, maar nu Ja, maar dat is ook goede heksen, hè? Witte heksen, hè? geen antwoord. Nee, maar ja, zo hebben we ook hier met kerstmis zit het ook. Het ganse huis wordt Ja. versierd. Je ziet wel van het versieren. Ja. Ja. Ja, het hoort erbij. Dus sfeer in een gemeenschap brengen. Ja. De Luc en ik dichterbij inbrengen. We wonen hier nu 8 jaar en ja, we zijn zo hartelijk opgevangen hier. En vanuit, ja, dat is, hier werd ze net afgestoten. Het is nog zeker in dit met. Ja. En dat valt hier wel op. Ja, echt. En Leuk. als je nu een groot huis hebt of een klein huis hebt, dat maakt niks uit. Toen gaat dat de ganse dag, ja, die steeds. En ik zocht net in de kamer en dus ook zoals Ik oversteken. vond ze de heks filmen. Ja, we gingen hier net langs en ik zocht die heks. Ik dacht, en toen zocht ik direct erdoor zocht ik de heksjes op de vensterbanken te doen. Die heeft gezegd van, doorwoend immers die iets met heksen heet. Ja, en dan gaan we erop af. We hoefden nog niet eens aan te bellen. Dus Nee, maar ik zeg, tot volgens mij moeten. gewoon ze filmen en ik zeg, volgens mij is dat onderweg. Ja, Ik kijk dat wel. maar ja. eigenlijk moeten we dan nog een keer terugkomen, of Ja, niet? wanneer is de dingen dit jaar? Is het weekend Ja, voor? dat moet ik nog afspreken, Dat wil- maar ik heb een vermoeden, sowieso Laatste oktober. zondag van oktober, hè? Ja. Laatste zondagochtend van oktober. Maar Dan volgens is, mij is dat officieel ook nee, met dat is Halloween is- eind oktober? Ja, nee, is normaal begint september. Nee, het is eind oktober. Maar door de normaal. week valt dat normaal. Ja, en wij willen het altijd op een weekend houden. Omdat ook kinderen dan, die hoeven dan niet naar bed. En die kunnen, laatst eigenlijk de schoolvakantie weer afgelopen. Ja. Ja. Nou, dat is gewoon geweldig als je dat voor die kinderen zo En van hoe laat tot hoe laat Dus gaat het meestal dan door? vanaf 6 uur tot een uur of 10. Oké. En of het nu regent of wat dan ook, dat gaat geen door. Komen er dit jaar weer nieuwe dingetjes bij? Ja, elk jaar. Altijd. Verrassingen. Altijd. Ja? Ja, Tipje verrassing. van de sluier? Kisten. Ja. Kisten die ook open gaan en worden... Die al open liggen. Ah, Nee, dat ook. Oké. Dus ja, kisten en heksen. Heksenketels. had ze al verteld wat die rol is? Ja, maar dat mag je niet vertellen. Ah. Best herkenbaar of onherkenbaar? Ik tik dich wel op de shower. Nee, maar voor de kinderen, ja, maar... Oké. Zolang ze maar niet met een zijschool hebben ze... Nee, dit niet hebben we gehad, dat doen we niet. Oh, oké. Dat doen we niet meer. Nee, maar dat is echt de buurt bijeenbrengen. En dus, we zitten aan de boterhand van de wijk, zeg maar. Maar het is gewoon geweldig. En wat we dit jaar gaan, dat weer met u, die met doen. En hoe lang ben je ermee bezig? Er moet toch een hoop gepland en bedacht en... De opzetten ongeveer vanaf mei beginnen ze, maar uitwerken is eigenlijk, als het afgelopen is, beginnen we nu dingen te verzinnen. Ik heb hier boven de kamer, dat is eigenlijk mijn hobbykamer, racebanen, maar ik kom er niet meer op. Hè? Het is allemaal Halloween. Halloween en kerst. Dus de racebaan ligt al een tijdje stil. Ja. Daarom moet ik maar televisie kijken. Hè. Je noemt dat ook alweer een slotrace. Slotracing, ja. Ja. Dat zien die raceuitjes met zo'n pinken eronder. Ja, ja, die ouderwets heb ik nog. Ja. Goh. Dus. Maar ja, dan moest er het voor de vrouwen worden. Ja. Anders moet ik op de bank liggen. Is wel lief hè, dat er dat zit. Ja, anders krijgt hij een heks, hè?
Ja, ja. Spreekt ze ook wel eens bepaalde spreuken uit over dich als ze niet braaf is Ja, geweest? maar het is meestal eind van de maand als geld komt. Oké. Oké. En dan spreekt ze in je spreuk uit en dan vliegt tegen het geld uit de tijd. Nee, dus meestal geef ik het keertje even. Het keertje. En dan weet ik al wie laat het is. Ja, ja. Ja, anders wordt ze misschien de volgende dag wakker en dan is ze in een kikker veranderd. Ja. Maar die prinses heb ik dan niet, die me Hè? terugbrengt. Oh. Nee, dan heb ik hier gekregen met al die heks hier te maken. Maar dat weet wat er gebeurt als ze een kikker dus kussen, hè? Ja, een prins. Dat was vreugde. Oh, vreugde, kijk. Maar ja, dat hoeft zich niet te doen, want die gast in de prins al gevonden. Precies. Ja, zeker mijn oud wel. Hé, maar we gaan dat in de gaten houden. En misschien tik ik dich wel op de schouder. Dan. Dat is ook goed. Ja? Dat is goed. Ja.